Hallo mensen, mij Zeikheid, jullie kijkers, met andere woorden, ik ben Zeikheid en jullie zijn de kijkers. En hoop ik tenminste dat ik kijkers heb. Het zou een beetje gênant zijn als ik geen kijkers zou hebben, maar goed, die ik waarschijnlijk ook eigenlijk helemaal niet heb. We gaan beginnen. Met dit level. Oh, dit level. Leuk. Auw. Ja. Dat deed pijn. En dat doet pijn. Bukken. Ik heb best wel veel lag weer. Dit muziekje is ook zo leuk. Hey, een kale mier. Oh nee, toch niet. De vervloekte mieren. Oh. Deze wereld is wel geniaal hoor. Omdat hij zo klein is. En ik heb veel lag. En dat was een... hele erge mier met een kanon op zijn hoofd. Nee, tering aan jou! Oh, dat hoorden jullie niet. Jullie mee even gaan. Ik word gek van die lek. En dat komt omdat ik nu op dit moment ook nog part 1 en 2 van de vorige wereld aan het uploaden ben, dus vandaar dat die wat langzaam is. Omdat ik dus ook aan het uploaden ben. Kijk maar. Jee. Goed hè. Bonus! Ja, yeah, weer 3 upjes. Oh, ik ben zo goed in 3 upjes hè. We gaan snel! We zitten bijna op de helft van het spel, denk ik zo. Oké, level 2. Oh, dit level. Ja. Kut lek. Hoppatee. Hoppatee. Dat is weer Carablast van Pokémon. Oh, leuk zwemmen. Oh nee, niet leuk zwemmen. Hoppakee. De irritantste wereld vind ik toch wel de waterwereld. En die moet ik dus helaas gaan doen na deze wereld. Aangezien ik de geheime zone tot het laatst bewaar. Maar jullie mogen niet weten wat de geheime zone is, ook al weten de meesten dat al. Omdat dat geheim is, want anders dan zou het geen geheim meer zijn, hè? Als ik het zou zeggen. Maar dit is gewoon een soort voorbereiding op het ergste. Op de ergste wereld die er is. En dat is de water, zo. Sterretje! Ik ben oppermachtig met deze ster. Ringel aan het belletje. Die cheep doen me lekker niks. Die mieren doen me lekker niks. Hoe kom ik hierbij? Hier kom ik niet bij. Dat is wel kut. Waarom zit hij dan daar als ik daar niet bij kan? En dat waren mijn ouders die me riepen. Dus. Maar we kunnen weer verder hoor.
beneden. Oh, weer dat rare beestje. Vraag me af wat het is. Tot zo! En dan waren mijn ouders die weggingen. En toen zei ik even tot zo. Oh, wat is mijn lag vervelend. Maar ik kan er lekker niks aan doen. Nee. Deze bonus, nou die kan ik net zo goed al opgeven. Een upje. Daar heb ik toch nog weer een upje. Dat doe ik wel goed. Oké, level 3. Dan gaan we weer vlot. Hé, meneer Koopa. Oké, daar had ik eigenlijk mee moeten lopen, maar... Ja. Wat is dit? Kijk uit dat je hier niet intrapt. Je moet hier gewoon naar boven om een muntje te pakken. Excuses voor de lag die er nu ook voor zorgt dat ik... 2 power-upjes kwijt ben en nu blijft hij helemaal hangen. Geweldig, hè, die lag. Zet even in de comments als je gek bent op lag. Kan het me niet voorstellen. Hey, sterretje. Belletje rinkeler. Want dat is zo leuk, ja. Ik besef me dat als ik nu lag heb, dat ik flink de lul ben. En dat ik eigenlijk best... Oké, ik heb vette dikke lag. Waardoor ik hier dus niet op kan springen. Waardoor ik meneer de vlieghoed helaas zou moeten laten lopen tenzij... Nee, laat maar zitten. Kan hem toch niet nodig. Eigenlijk wel. Oh, Koopa! Ja! Wat is... Dat gemeen, zeg. Freak! Oh, kutlek. Piep! Lek. Dat komt echt door die lek. Gelukkig heb ik nog 32 levens. Oh, nu doet dit weer, hè. Ik spring wel even voorzichtig, want dan heb ik tenminste geen last van lek. Maar hier kom ik nooit op zonder... Ja. Oh, dames en heren. Jullie hebben... De koning van de faal in lag ontmoet. Oh, kutlek! Het is niet echt de lag in het beeld, maar het is meer de lag in mijn controles van mijn... spelletje. Die blijven gewoon hangen. Mijn toetsen blijven hangen en zo. En dat doet pijn en zo. En hier. Ik loop zeg maar te ver naar rechts. Terwijl ik duidelijk aangaf dat ik wou remmen. Oké, daar is die Koopa. En dan heb ik het weer niet gehaald. Wat was dat? Ja, ook nog een Paragoomba. Gaat dit me nog moeilijker maken? Dat kan ik toch nooit... Nee! Oh! Nee, ik voel me echt... Oh, genaaid. Oh, nee. Ja. Nee, ja, dag. Jongen. Ik heb het gevoel dat ik de volgende part dus weer kort moet maken. Omdat ik dan weer 2 levels kan doen dus. Omdat ik hier zo lang mee bezig was. Dus moet ik in de volgende part dus misschien weer een hele korte maken. Pleuris! Hij kijkt me zo boos aan.
Ik heb nog 5 minuten. Eigenlijk nog 4 zelfs. Om dit level even normaal te halen. Dus... ik hoop dan ook eigenlijk wel een heel klein beetje dat dat gaat gebeuren. Als ik hier nou eens op zou komen, maar dat lukt dus niet. Dit is echt een hel zonder power-up. En met slechte controles. Oh ja! Wacht eens even. Nee, kutlek. Oké, dat was raar. Koomba. Hij neigt me altijd. Oh, bro. Voor het eerst. Nee. Voor het eerst in mijn leven ben ik een keer pro geworden. Spring. En de goal. En dan wil ik toch dat belletje. Om een power-upje. Ja. Eindelijk, na al die jaren. Ik ben vereerd om dit. Dit super fantastische. Dingetje te doen. En ik heb weer upjes. Oké, ik heb nog 4 ik heb 4 minuten om dit level. Dit laatste level te halen. Dus. Mocht ik het niet halen. Dan breek ik gewoon ondertussen de part af. Ik weet dat het een beetje ambeschaafd is om de part zo af te breken. Maar ja, als het niet anders kan. En dan ga ik hier gewoon de volgende keer weer verder. En volgens mij is de fucking lag. Eindbaas hier een muis, als ik me niet vergis. Ik vlieg. Hey, een belletje. Voor de midden. Wat gaat die langzaam vandaag? Boem. Ik zit er echt aan te denken welke let's play ik hierna zou opnemen. Ik zat te denken aan Super Mario World 2 Yoshi's Island. Dus Super Mario Advance 4. Oh, nee, Super Mario Advance 3. Of Pokémon Ruby. Ik kijk wel. Oh ja, dit level. Oh, dit is wel een van de moeilijkste bazen omdat hij zo snel is. Maar, oh, en dat doet. Maar ik heb nog 3 minuten om hem te halen. En als hij dat dan even niet wil doen, dan zou het heel fijn zijn. Ja, victory! Victory! Woehoe! Overdreven juichen mag. Want we hebben de 4e gouden munt. Nog 2 te gaan. Dank u wel voor het geweldige applaus. Ik word er zo ontroerd van. Oké, dus dat betekent dat dit de volgende wereld is. De meest vreselijke wereld die er is. Echt waar. Dat ik u dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Heel erg bedankt. Dank u wel.